Hallo, de Zullen voor weg. Rebecca En Monique. van het Tour de Boer promotieteam. Verstunt u nu op de Hoeve Wissegracht bij de familie Pakbier. Ze hebben een akkerbouwbedrijf en telen hier tarwe, suikerbieten, gerst voor de Gulpener bierbrouwerij en erpelen voor Farmfriets. We gaan even kijken of Castor heen is. Zeker, kom. Kom. Hoi Castor. Hoi. Goedemorgen. Mogen we die even Goedemorgen. sturen? Jazeker. Zaterdag 7 september is hier Tour de Boer. En we gaan Gaston eens even vragen wat hij dan allemaal te doen is. Gaston. Ja, die kent je hier op de oude Carré-boerderij komen kijken die meer dan 1000 jaar oud is. En daarna is een nieuwe loods gebouwd. Met alle moderne snufjes erin van ventilatie voor aardappelen op te slaan en uien. Ja, dat kun je dan op de dag kun je dan kijken. Dus we kunnen in de loods een rondleiding Ja. krijgen. En ze wordt ook gebruikt om de bezoekers van een natje en een droogje te voorzien. Ja, ja. Wat is er weer nog te zien? Op de dag zullen nog enkele landbouwmachines te zien zijn. Ik denk een bietenrooier voor bieten te rooien. En nog een aardappelpoort. Maar er zullen nog wel een paar enkele andere landbouwmachines te zien zijn. Binnen kinderen bier te nutten van eigen gerstoogst van de Gulpener. Ja. En frietjes? Frietjes, ja, frietjes van Farmfriet. Van die eigen erpen. Van mijn eigen erpen, van eigen oost. Lekkere frietjes. Dus, zaterdag 7 september, Tour de Boer. Geer komt toch ook?